Een meisje huilend voor het raam. Haar dagboek heeft ze in haar hand. En ze fluistert zacht en verloren ze naam. Haar wereld stortte in elkaar. Toen hij zei het is uit tussen jou en mij. Ik kan zonder hem niet leven, heeft ze in haar boek geschreven. Het is middag, donderdagmiddag, de 7e mei. Ik wil niet leven, ik kan zonder hem niet verder gaan. Stond in de brief die naast haar lag. Ik wil niet leven, ik kan zonder hem niet verder gaan. Oh, vergeef me alsjeblieft voor deze vreselijke dag. Donderdag, de 7e, staat een moeder huilend voor het raam. Op het bed, bewegingloos, ligt haar kind met haar mooiste kleren aan. Het dagboek heeft ze